Eigenlijk had Zoe er nog bij moeten zijn. Maar op 21 januari verloor ze op 5-jarige leeftijd de oneerlijke strijd tegen kanker. Haar ouders zetten een grote actie op touw om haar laatste wens te doen uitkomen. De eerste kinderpleisters zijn nu een feit. Dus jullie hebben natuurlijk toegeleefd aan dit moment, denk ik. Hè? Hoe is dat dan nu om echt die pleisters te kunnen overhandigen? Ja, mooi. Ja, heel mooi. Ja, je staat hier toch met een dubbel gevoel. Het is heel fijn dat we haar wens hebben kunnen toe laten komen. Maar om hier toch weer te komen in het ziekenhuis waar ze heel veel tijd heeft doorgemaakt, dat is wel heel naar. Het ziekenhuis maakte nog geen gebruik van de kinderpleisters. Ze heeft ons wat geleerd en dat is voor elkaar heel bijzonder. We zien zoveel kinderen en zij heeft ons dit geleerd, omdat het ook zo belangrijk was voor haar. En ik denk dat het voor heel veel kinderen belangrijk is dat zij dus een kinderpleister krijgen met Cars of met een Disney figuur erop. Zoe had zelf natuurlijk ook een lievelingspleister. Het was Zoe's favoriete pleister, dat was echt de prinsessen. En Zoe kon zich altijd wel identificeren met Sneeuwwitje, donker haar. En dan de toekomst was misschien eigen Zoe-pleisters. Dat zouden we toch wel heel fijn vinden. En de artsen die laten er geen gras over groeien. De pleisters worden meteen gebruikt. Okay. 1, 2. En net als bij Zoe is Sneeuwwitje favoriet.